derde. Ja, die. Is die zak goed? Oké. Mooi hè, jongens? School. Hier. Ja. Oh, stop. Wat? Stop. Zo, ja. Heid. Kom. Maar dat valt toch te volle op, een vrouw met een snor? Ja, maar ze konden ze mij net herkennen. Nou, ik vind net ook. Dat zegt eruit als een gek. Ja, maar een gek is net vertocht. Heid. Is er weer de snorkel uit? Ah, jongen, die had toch net neder. Het zwembad is stikken, Joert. Oh, nee. Dit moet ik de oren vertellen. Ah, spittig. Roy zeg ik als ze uit naar het zwemmen. Was nee voor ze, ja. En dan een bonker. Ja. Jongens, min nice. Wat? Mijn heid zei dat het zwembad stikken is. Ah, nee. Nou. Je naast is een oorcamping. Die had misschien ook een zwembad. Dan glippen we daar naar binnen. Ja, ik zou eens met hem vragen of ik de hinne mooi. Ik ook. Dan samen we aan de achterkant van de camping. Daar kunnen we voor naar binnen glippen. Doen we. Mooi. Onsa. Doei. Onsa. Doei. Heid. Mem. Wat? Mag ik naar het zwembad bij de camping hier naast? Kom maar even zitten. Ja. Wist u dat die camping een naturistencamping is? Elke nie is er bleed. Ja, meester Linne in het bleete gat rennen. Wat? Waarom let elke niet naar bleed? Waarom keep je ze net gewoon kleden? Dat willen ze net. Die meesken vinden bleed noffelijk. Dat is net nu weer. Dan mag dat respecteer je. Maar als Sto graag de hinne was, maar dat wil je. Ik wil heel graag zwemmen. Wil Sto dan misschien mooi? Nee. Is dat pas de worst? Nou, Als je heel nou bleed bent Dan zal elke nie naar die sjen. en dan viel je onwis. Daar kerst als toe ouder best last van krijgen. Ja, dan valt hij piemel eraan. Wat? Wat Teddy zien piemel erouw? Nee hè, weer een stomme grap van Heid. Oh. Ja. Maar Terry wil wel helemaal vrijwillig op een camping in zijn blete gat staan. Teddy bleed? Dus zulke we dus goed mooi chanteren. nee. Ik wil niet meer alleen in mijn blede gat. Maar als Sto was, mag je Sto wel gaan, hè? Ik denk dat ik dat voltwaar. Oh, oké. Oké. Doei. Doei. Roei. Waarom heeft ze net zo dat dit een blede meisjescamping is? Oh, ik dacht dat ze net echt een ding of zo. Dan maakt het toch niet uit? Nou. Hoi. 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 Hey, Hoi. Sarah. Maisto? Ja, ik mooi van mijn mem. En meisje van Alfred? Ik had het hem net vregen. Als hij het als je in een blete gat zwemmen meist, wil hij natuurlijk mooi. Bij je zei dat we dat net willen. Nee. Mijn ouders vonden het trouwens net goed. Oh. Eens vind ik bleed zelfs echt net zo leuk. Sorry. Hey Teddy en bleed er niet in. Oké, doei. Doei. Grapke. Kom. Ja. Juste wat? Wat? Een bleed niet in. Nou, zullen we gaan dan? Wist wat? We doggen dit gewoon. Oké. Ja. Goeie met je. Oh, wat is er met haar? Ze vindt het nog een beetje spannend, Joik. Oh,
Oké, nou, nog een keer jij nog. André, klein nu. Oh, oké. Roy, Ja, ik jou dat ik het nog een beetje spannend vind. Ik ben toch gewoon naar die caravan. maar ik wil het alleen zwemmen. Sorry. Oh, oké. Echt net? Nee, ik ken echt net waarom. Maar jongens, ik wil heel graag zwemmen. Hey! Wat zit hier meer nou triester aan? We willen nog heel tijd zo graag zwemmen. Ja, Ja. Misschien wel een heel nieuw idee, maar wat als je hem dan in het zwembad van deze camping zwemmen zullen? Hè? Maar die is toch stikken? Ja, dus hij zegt dat hij stikken weer. Ja, nee, deze is net stikken. Die van de naturistencamping is stikken. Ik hier door het zwembad van het naturistencamping. Oh. Echt palen. Ja. Want ik ging er elke morgen betiert heen om te zwemmen. Uw zwembad hier is dus helemaal net stikken. Klopt, maar je mag zwemmen met een zwembroek. Zwemmen!